papa, vind jij de opvoeding wel gelukt? Toch wel? Hartstikke leuk. Jij zit niet elke avond. Had ik maar een knipje gezeten. Heb je niet wel een knipje? Ja, kijk hem, dat zien. Dat is echt iets tevoorschijn. Kijk. Was dat ook uw keuze, mevrouw? Wilde u ook dat hij... Was een goede keuze. En waarom hij en waarom u niet? Ik heb al genoeg gedaan. Oh. Ik vind het niet zo, maar het zijn alleen vrouwen die klappen. Of cookies, daar kan je toch niks bij voorstellen in het echte leven. Cookies, weet je wel, van de computer. Lekker aan je bakje koffie op het terras en in één keer staat die verkoper zo voor je neus. Zo. Hi, als je nu beslist haal ik 10 euro van de prijs af. Andere mensen keken ook naar deze schoenen. En René uit Venlo gaf deze schoenen 4 van de 5 sterren.